Goeien, welkom vanuit Starum, welkom bij het Scootjesjournaal. Van de middag waar hier op IJsselmaar de tweede wedstrijd van het IFKS kampioenschap Shield. Maar toch wel hele knappe waarsomstandigheden. Wie krijgt treien fjouwer. En dus een hele mooie zielerij. En hoe die zielerij zullen wij aan zijn nij praten. Hier op de Batavier. En dat doen we met onze eigen analist. Dat is Ilke Dijkstra. Tweevoudig kampioen. Maar doe nog de oude zeug in de A-klasse van de IFKS. Waar zitten er nog meer aan tafel? Sibo Siesling van het scootje de Streetber. Hij zit ook aan tafel. En we hebben een debutant. Dat is Marijn Olsthoorn. Hij is vorig jaar is hij promoveerde vanuit de B. En is nou dus met de grote jongens, met de strieden. En zijn vrouw, dat is trouwens wel aardig, die is de rek. Dat is Saskia Schalenkamp en zij zorgt voor de muzikale omlijsting. Dat Olly Razen, we zullen er Razen uitgebreid op praten. Eerst zorgen we eventjes hoe het er van de morgen onttak hier in Starum. Weet je waar er op de plek zit? Weer dat vrouw Meijer? Ja, dat is echt vrouwenpower. Ik hoop dat zij kampioen wordt, want ik ben voor de emancipatie. Als ooit de vrouwen in deze wereld ooit de baas worden, dan zijn al die domme mannen die slaan daar elkaar de hersens niet meer in. Ja, die wordt sowieso wel kampioen, denk ik. Als zeker er wel van alles ontwaan om dat te voorkomen. Maar... Ho, wacht even. Dit is nogal een uitspraak, hè? Ja, maar dat is een heel snel skipje, hè? Dus ik zou het prachtig vinden als zij dit wint. Dus als nou de kampioen van verleden jaar, zeker Heerschop, zich gedraagt als een heer, dan laat hij haar ook steeds voorgaan. Dit waar, dan ga ik even een keer erin het winnen. Je hebt maar een beetje geluk gehad dan. Joost, dit waar ik wel winnen kunnen. Denk het wel. En we hebben nou wat meer verwacht. Dat we een beetje spektakel. Maar ze lezen gewoon stil zuur, hè? Ja, voor het spektakel kun je met de thuisbeel. Ja, juist. Nou ja, ze krijgt niet. Hi. Hey Jurjen. Hi. Want ik begreep dat was de hele week best al op ziek naar huis. Ja. Want dat was graag op televisie. Ja. Nou ja, dit is niet koers. Je bent nou op televisie. Wat was Cezertje in het Friese volk? Niks. Nee. Niks? Is dit het? Ja. Meer wordt het net? Nee. Dit is het? Ja. Nou, dat is echt wat. Nou jongen, hoi hè. Ja, hoi. Intussen naast mij uw eigen analist Ilke Dijkstra. Ilke, welkom. Ja, ik heb u geïntroduceerd als tweevoudig kampioen van de IFKS. Er is niks ongelogen. Maar voor de mensen die het net meer weten, wanneer wie dat? Dat wie in 2002 en 2003. Moet zuiver even nooit denken. Ja. Zuiver even nooit denken. Ja. En dat wie doen met de Orde Zeug? Want hoe lang heeft Hoe lang heeft Mooi met de Orde Zeug? Al met al, ik als lidstukje bemanningslid, als een lidste 20 hier. Ja. En hoe lang ben je er nou over u dan? 2009 weer het laatste hier. Dat kan je weer nog jongen. Moest ik er weer even denken. En binnen dan ook nog skippers uit die nou nog mij varen? Nou, vanuit het eind natuurlijk wel, maar uit het begin moest ik zelf even nooit denken. Ik denk Jeroen de Vos misschien die er weer, maar ja, nou ja, Siep Meijer die zit nog wel aan boord, maar die is geen skipper meer, die weer er in elk geval. Maar net zo volle meer die er doen al bij de start bij weer, nee. Tom Brundel? Nee, die kwam later. Die weer nog naar mij. Hij is al wat ouder, maar hij kwam naar mij. Ja, dit is een paar keer verteld, hè? Hoe is het mogelijk? Ja. Hey, Ilke, de hest van de Mooi West bij het boordje van de cameraploeg. Waar is toch vooral op letten? Ja, ik vind de slagen en je zit er ook wat winstgiftingen in, welke kansen opzochten. En de start is het natuurlijk altijd geweldig spannend en je wordt heel dal. Ja, zeker, want daar helpt het al een beetje om. Hè? De start. Ik zou zeggen, mensen, denk vooral om de start. Want het vernieuw ziet hem echt bij de start. Ja, het is ooit wel zo was om. En bij de bopperste tonnen, daar kwamen ze erachter. Dat het bij de start net helemaal goed ging. Nee. Nou jongens, ik zou zeggen, zorg naar het wedstrijdverslag. Bij het commentaar van Zels. Ilke Lok.
Nou, dit is de start en daar komen ze alle jaren aan. En zeker Heerschop zit het heugst bij de heugste de tonnen. En dat is alle jaren geen enkel probleem. Deze man die kom ik prachtig over de start. En ik zal daar zo wat meer over vertellen, want er zijn wel de nederige problemen. Maar die zie je onderin. En dan komt de Slettemers hier onderlangs. Ja, je ziet dus de problemen. Want je zag gisteren maar, en het ziet wel mooi, maar hij doet in feite al net met mij. En dat geldt ik voor de oren. En wij zien naar Sibo Siesling, want die kwam er weer prima terug bij de start. Het skip begint te rinnen. En dat betekent dat het er echt wat is. En dan komt de Raderhoek als eerste om de tonnen. Nou, dat is een geweldige prestatie van de Raderhoek. Om zeker Heerschop achterom. En dan komt Sibo Siesling, want zij redden het krijgt net op. Ja, je gaat door de mar en je mag eigenlijk de boetekant hier horen. Dat is eigenlijk wel duidelijk. Tony Brundel komt daarachter en er zit Jelle Talsma bij. Nou, dan zit het spultje mooi op een rietje bij die tonnen. En die komen wel goed om die tonnen. Ja, dat is geen enkel probleem. Hans van der Zee die loopt het zwart even op. En dan kunnen ze verder werken aan een goede klassering. Zo komen ze om de tonnen. Je hebt Sibo Siesling van Tony Brundel langs de zit de jonge Jasper achter. En dan komen de oren alweer. Ja, die moet er echt om die tonnen zien te komen. En Arend de Boer die komt je zien de tonnen aan. Hij had de protestvlag al hangen, maar hij kan lekker goed naar huis gaan. Want bij de tonnen worden al je noemers omhoog houden. En het blijkt dat Jeroen de Vos, Gele Tarema, Willem Zwager, Robert de Jong en Arend de Boer alweer een verkeerde start hadden. En zo waren het wel wat rustiger op het wetter. Laat ik het zo voorzichtig zeggen. Maar net van deze man, want ja, die lei je niet eens voorop. De Raderhoek, Michiel Kalsbeek. En ja, dan moet er werken worden en dien worden. En dan moet je naar de ton uitzieken, weet je, omheen matten. Nou, hij had de sigaar er al bij ondersteunen om te zien van hoe komt dat goed. Hij komt goed om de tonnen. Nou, dan komt daar zeker Heerschop achteraan. En dan komt de rest van het spel zit Tony Brundel in eens al voor Sibo Siesling. Maar die man die zit al nog heel deun bij elkaar. En Elke Dijkstra zei het, ze krijgen al verder op de mar. Ja, er is alweer vreemde vlaagjes. De ene is goed en de oor is net goed. En je kent die ene lange slag al je wel nemen, maar dan verlies je een volle tijd. Maar door de midden wel eigenlijk ik net. Nou, zo wordt het dus heel aardig. En zo kom je dus in de buurt bij Zeker Heerschop. Zeker Heerschop, hij weer de winnaar van Sneuren. Even zien, want ja, die moet al achter Tony Brundel langs. Want hij is de slag richting Enkhuizen gegaan. En Tony Brundel is de eerste richting Medemblik gegaan. En dat blijkt er dan toch wel wat beter te zijn. En verderop komt Zeker Heerschop er net achterlangs. Hij leidt nog altijd voorop, Michiel Kalsbeek. En dan komt Sibo Siesling daar achteraan. Want die had ik de betere slagnaam, zeg maar zeggen. En dan komt Tony Brundel daar achteraan. Het weer een geweldig gevecht tussen beide mannen. Sibo Siesling had wel zandje een keer boven Tony Brundel draaid. En die dan weer voortdraaide. En dan zie je Jelle Talsma op het vinkentouw. En het bleef alweer heel dicht bij elkaar zitten. En dat maakte de wedstrijd van de meesten mooi. Al kon er net helemaal zien van Oude Diek hoe het naar de hege tonnen ging. Tony Brundel, hij gaat je voorbij. En dan zien we dat vrouwtje Oorzinga haar verzint en die komt in de tonnen aan. En dat betekent dat ze een extra rondje met zich maakt. Nou, en dan komt het spul dichter bij elkaar. Dan is er 4 scootjes al hier op één rij. Maar Michiel Kalsbeek leidt aan de binnenkant, dus hij kan de tonnen nemen. Ik kan Sibo Siesling achteraan en ik kan Tony Brundel achteraan. En dan zien we in de 40 zitten Zeker Heerschop. Ja, die mag de oren kant uit. Hij had geen kar, want anders komt er verkeerd uit. En dan kom je weer eigenlijk in de verkeerde slag. Hij weet het wel, maar hij kent het oors. En ja, dan mag je maar zien wat je daar van meidje. Maar hij denkt dat er in hemzelf al een heel beetje prottel had van, ken dit net een beetje oors? Nee, het ken net oors zeker. Dan mag deze kant maar even nu zijn. Tony Brundel dan. Midden terug, even dat beziekje. Want ja, hij zit hultig in dat duel met Sibo Siesling. En dat wil er eigenlijk wel kwijt. Maar dat komt er net goed kwijt. En hij, omdat dat duel er is, komt er hultig verder voor. Michiel Kalsbeek. Verder voor. Hij komt weer om en hij is nergens ja, hij leidt nog wel voorop. Maar die man zit alweer deun achter hem. Maar hij direct maar eens even Sjen. En hij shot ik al om en om en om. Zowel, daar zit Sibo Siesling er al vlot en dadelijk achter. En die beziek het nog dat er ertussen komen kan. Dat slag het net al heel. Dus dan moet je maar even omheugen. Want je moet wel de goede slag maken. Je moet er net beneden hem komen. Nou, dat doet Sibo Siesling uitstekend. En dat betekent dat hij dan voorlopig de tweede man is. Zeker Heerschop komt ik deun om die tonnen langs. Hem hetzelfde oorkomen als vrouwtje Oorzinga die daar boven leidt. Nee, dat komt hem net, want hij stuurt er keurig bij langs. Geen enkel probleem voor zeker Heerschop. Al wie het vanzelfs een opzitter weer met de varvrouwtje Oorzinga
bedoel, want zij jekken werd goed aan bij de kopgroep. En zo waren het een hele nieuwsgierige, mooie wedstrijd. Die net al te volle wien, maar wat er dan weer, dat weer wel goed. En ja, daar had Sibo Siesling nou eindelijk Michiel Kalsbeek te pakken. En eindelijk zucht het er bevrijd zo van, no ben ik los en no kan ik dat ik voortkom. Hoewel Michiel Kalsbeek er nog deun achter zit. Maar hij squat aan het roer, Sibo Siesling. En dan voort te komen. Want hij weet dat het stik van de wien altijd het stik is van de meesten die daar achter liggen. Ja, Michiel Kalsbeek die steekt aan zijn weer een sigaar op. Ja, nee, dat had er nou al weer dingen. En die shot achter hem Tony Brundel. En die shot achter hem Jelle Talsma. En die shot achter hem Sikke Heerskop. En die shot achter hem Vrouwtje Oorzinga. En dan ieder nog wel tevreden. Alhoewel dat eerste plakje ieder voorlopig kwijt. En dat had er maar een hekel aan. Dan zit je bij Santonne nog in de problemen. De Walter de Vries die zei van, ik zet hem op het roer van de Go. Dan kan de Go het vanzelf wat draaien. Die maakt naar die tonne tap. Maar dan bloedt er daar wat te langs in omzetten. Hij maakt dus een fout en zal wel een extra rondje maken. Maar dan maakt die orenman ik al hier gek om die tonnes te komen. En dan is het een jovelspultje van in de achterhoede is het ook niet altijd fleur en zonneschijn. Nou ja, dat waren de man dan maar redden. De win 4 minder, dus dat scheelt al. Sibo Siesling voorop. Zien hoe het erachter komt. Tony Brundel had het alle kanten bezocht om onderlands te komen bij Michiel Kalsbeek. Maar dat slag het hem net. En dus kan Sibo Siesling nou even rustig ademhelje. Want dan redt de Raderhoek. Die redt wel verder met Tony Brundel. En dan kan je bij sterker. Jelle Talsma die komt nog even voor Tony Brundel heen. En in het cruiserrek had de misschien wat betere slag maken. Misschien dat Tony Brundel wat te betiet draait. Je weet het al net. Het weer maar vlaagjes en strookjes wat je erin ziet. En de ene keer weer goed en de andere keer weer het net goed. Tony Brundel heug genoeg en het koelde in het begin van de wedstrijd net. Maar dit zijn de winnaars van Joert. En dat is Sibo Siesling. En die zal uiterst tevreden wezen over het feit dat hij vrotten om het leven in het vastseizoen om Safir te komen. En nou is de man alweer bleed Oerijn om over het wetter heen te zijn op hun staven. En wat ze wel eens eerder won had. Maar wat ze een heerlijke midje beleefd had. Even vochten op het leven. En nou is het de winnaar die erbij is. Geweldige prestatie van de man. En hij zal aan wel vertellen hoe dat in het voorseizoen alweer gegaan is. En Michiel Kalsbeek. Hij wordt gewoon de tweede in deze wedstrijd. En ik vind het fantastisch. Want eigenlijk stier je deze wedstrijd ik helemaal in het teken van Michiel Kalsbeek. Die jij op staven wel eens heel mishield had. En hele rare dingen die hij had. En die komt nou op het geweldig tweede plak te landen. En ik kan er uiterst tevreden mee zijn. Dan de uitslag hier op Starem. Op 1 dus de Strietber met Sibo Siesling. Dan de Raderhoek van Michiel Kalsbeek. En op de derde plak de jonge Jan van Jelle Talsma. Hier weer de kaart verderop. Dan is het de Lietse Liest op 4 Tony Brundel. 5 de Wilde Wietse, Sikke Heerskop. Op 6 Vrouwtje Oorzinga Meijer. Sneur nog 12, nou 6e, maar de jonge Jasper. Zonder goede verwachting van Walter de Vries. 8 de jonge Rijn, Erik Jonker. 9 de 6 gebroeders van Klaas Cuperus. 10 Emanuel Marijn Olsthoorn. En op 11 de Grietje Obers van Romke de Jong. 5 hebben we dus net finish. Die ben eruit zetten. Die hebben alle 4 zontjepunten gekregen. 16 plus 1. Daar binnen Trijke broeders van Arend Wisse de Boer. Jeste Maar van Gele Tadema. Frisia Robert de Jong. De Eelkie 12 de Vos. En Willem Zwager, mooi de opzitter. Zij hebben dus alle 4 zontjepunten cadeau kregen. Even het totaalklassement. Even alleen nog de top. Doen we dan eventjes de Strietber van Sibo Siesling. Te Jermoy Sikke Heerskop bij de 4,9. En dan daarachter Jelle Talsma met de jonge Jan. Vrouwtje Meijer nog echt in de top van het klassement met de jonge Jasper. En dit is dan de eerste kaart. Even Sjen, Marijn Olsthoorn, de assist hier om tafel. Welkom trouwens. Je hebt hier nou op het 11e plak. Oké. Even voor de Volkslijns. Heren, welkom. Nou ja, ik moet vanzelf met de winnaar uit aanzetten, Sibo. Ja. Uit de schroeven, kijk. Ja, natuurlijk ben we helemaal gek in de burg. Gek in de burg, ja. Ja, nou ja, dat is, we hebben echt een mooie wedstrijd gespeeld. Ik geloof dat we 4 dan toen gingen, maar nou, sneu wie we er ook goed bij. We hebben wel een goed gevoel, maar ja, het moet er wel even uitkomen. Sneu heb ik wat een foutje maken, rommel. Een foutje? Ja, liet foutje, we rommelen wat om bij die boei, die zoen we heel in het helm. We krijgen net, ja, dan krijgt een grote vlaag. Het zit alles bij elkaar. Je kan geen foutje permitteren. Dat hebben we snel goed ondervonden. Maar je wordt 2 keer goed uit de start. De eerste die waren eruit gehoord. De tweede waren we er heel best bij. We knepen we mooi mee. En we konden er mooi tussen kunnen sturen bij de bovenste boei. Dat was hartstikke super. En laten we eerlijk zijn. Hier wien je hem echt wel een beetje van ta. Absoluut. We hebben 2 kloten hier in hand eigenlijk. En het woon met schip net. We in het tuur. Dat woon net super. De motordingen gewoon net. En dan ben je blij. Ik was en dan je het achter de voren vlog. Dat begint te tussen. Absoluut. Absoluut. Voor hier ben we
2 weken of 3 weken van het seizoen hebben we gewoon die oude turen opzetten van 8 jaar oud. Ja. Nou, daar zielden we gewoon varen er weer een roeibootje als het ware. Nou ja, hebben we net iets erbij zielden we top 15 klassement, dus dat zou wel wat. Er weer meer die domme fouten maken zeker, maar goed. Ja. Hij doet het nou weer en krijgt een paar weken van, wij zielen het welke toch eens jong. Maar je ziet het dus nog met een tuur van 18 van Nee, we hebben een goede deal maken met de zuilmaker. We hebben dat tuur wat u net zinnig inleveren en de zuilmaker zei hier rijden we naar het tuur en klaar. En dan is het in één keer klaar? Nou, nee, absoluut niet. In het volgende seizoen, hij dingt het absoluut beter. Maar ja, je bent aan het knoeien, maar toch 3 weken links zijn we. Nou hebben we eindelijk een tongensjoen. We hebben een tongensjoen altijd even een evaluatie. Dan doen we even sporten we en dan trimmen we al hier helemaal kort. Ja. Hij doet het weer. Of hij begint met de rennen. Hij begint met te varen. Dus we kunnen al even varen, maar dat ik ruk en rammen moet omdat roer, dat jouwt niks. Wij varen altijd met z'n allen schuit, maar dat het goed ziet net lekker stuurt, dan doet er het gewoon. En dat wie joert echt te zien, want de Raderhoek hier tocht ik een vrij grote vastsprong. Ja, absoluut. Maar Staderon kwam hem heel die dichterbij. Ja, als er wat meer wind kwam, dan, nou, we hebben op een gegeven moment zei Michiel maar even gingen. Wij gingen eerst even met Tony en Siep Meijer. Nee, maar Jelle Thomas, met die Frank de Piepers en die bingen gewoon, die draaien wat lichter dus. We hadden eerst even proberen goed verdedigen en nou, dat slaag is knap houden. En toen kwamen we toch Staderon met hele circus. Wij kwamen dichter bij Hieneman een keer eerder te pakken bij de heegste boei. Maar nou ja, dat lukte, dat is super. Ja, Marijn, je ziet een vrij achterin. Ja. Krijg je dan wel wat mooi van de street voorin? Nee, vandaag niet. Nee. Ja, we hadden een goede start. We waren mooi weg bij het schip, maar we konden niet goed overstag om naar de rechterkant te komen. Dus uiteindelijk kwamen we met stuurboord bij de boventon aan. En we konden geen goed plekje vinden, dus de jonge Rijn moest voor ons uitwijken. Dus toen hebben wij een strafrondje gedraaid. En daarna lagen we achterin. Ja. En toen was het achterin ook een mooie strijd geweest met een aantal schepen. En uiteindelijk nog eentje in kunnen halen. Dus mooie wedstrijd geweest. Maar je merkt gewoon in deze vloot, als je een foutje maakt, dan vliegen er gelijk 5, 6 langs. Ja, dat zei Sibo zelfs ook al. En je bent debutant, vorig jaar geen kampioen worden, maar wel promoveerd naar de A-klasse. Ja. En dat verneem je dan dus? Je wil een foutje volle gauwer oorstraf. Ja, het niveau is gewoon veel hoger. En dat is ook hartstikke mooi om in zo'n vloot te zeilen. En de schepen zitten dicht bij elkaar. Dus er is ook meer hectische situaties in de wedstrijd. Ja, maar het lag heel dichtbij elkaar gewoon. Ja. De eerste 18 jaar, dat zegt nu en ik bij de boei. Wij maken daar eigenlijk wat een foutje aan. En ja, dan ben je er veel bij die. Ja. Ik ken het. Ik wil nog 1 punt onsnijden, heren. En dan kom ik bij Ilke. Ilke, we zijn van tevoren al, het vernieuwd ziet hem echt onder het begin van de wedstrijd. Die start. Ja. Ja, maar de SKS hij dan de Japanse vlag, hier heet de U-vlag. Ja. Want waarom moesten die 4 van nou uit? Nou, dan gaat je een regel. Ja, de kerst nu 12 trijstarts dwan, dit weer naar de twarstart. Dus de U-vlag en dat betekent als het maar een enig deel van die romp aan de baanzijde van de startlijn bist. Dan krijg je geen kans meer om, normaal moest dan bij de Japaner boeten om de ton en om de contraschip en dan moest weer op nijstart en achterom sluiten. En jij moest gelijk naar huis. Maar waarom zo streng? Ja, dat denk ik een beetje een tijdskwestie. Want daar zou ik nog kiezen voor wat is in feite de IFK's vaart eigenlijk altijd allemaal de Japaner. Dat is standaard. Door meestal van 4 minuten van het waarschuwen zijn al net door die lijn heen. En dan is het al west, dan moet je boeten om. Ja, het is een tijdskwestie. En aan de andere kant... Ik kan me eens vaststellen van als het 1 keer een algehele start is, of 2 keer. Ja. Bij 2 keer kan ik me nog iets bij voorstellen. Maar na 1 keer een algehele valse start. Ja, het weer vrij cru, maar goed, ja, een wedstrijd is een wedstrijd. Ik denk misschien door de eerste Japaner dan wat iemand. Wij hebben een heel helder iemand die daar goed op let. Hij zei de Q-vlaggen zit erin. Dus wel... de U. Maar die zou die vlaggen zitten erin. We moeten absoluut net boven die lijn komen. Je hebt hier het klik in de gaten dus. En je Mick? Nee, ik nee, dat ga ik even vragen. Nee, maar de man die terop let op had. Ja, die ging goed in de gaten. Ja, ze hebben het voorop door en wij wisten wel dat we er niet al over waren. Ik vind wel dat 5 naar huis sturen wel veel is. Ja, dan kun je ook nog een keer met z'n allen opnieuw proberen. Nou ja, dat vind ik ook. Dat kan net, dat die vlaggen erin zitten. Ja, met de kan je daar juist nog meedoen. Het is een keuze, het is een keuze van de wedstrijdleiding, maar als zij constateren kennen waar het binnen, maakt het net uit dat je het nou met 3, 2, 1 of 5 doet. Dat zou als mooi werd, dan krijg ik de kans als in je site van ik ben te betiet, ik druk ik nog even een PMI, dan weet ik zeker dat ze alle hier weer op Nijmegen. Dus het is vrij cru, maar het is ook heel helder. Ja, ik bedoel, maar het publiek heeft er toch eigenlijk ook niks om, want die ben in één keer 4 van...
Ja, maar die wil ik Zie je skippen kwijt? Die wil ik op een stuit in huis. En ik bedoel, het is een tijdskwestie. Dan neemt ze het een beetje op voor de wedstrijdleiding. Nou ja, het is een keuze en het is duidelijk en het maai. Ik heb geen geen commentaar op. Nee, absoluut niet. Maar hij hem dan, misschien een hele domme vraag, hè? Maar hij hem dan speciaal een mandje onboord die daar vooral op let? Ja, daar wij een man voor je. Ja? Ja, ik wil alleen maar dat. Ik wil niks te doen, ik wil alleen maar de sturen. Ja. De rest moet te plannen. Nee, maar er is dus iemand bij die onboord die dat in de gaten houdt. Nou, zo wat wil je. Die had de verder gekeken als ze toe, welk nummer door ze omheen, uit de betiet ben of net, en wat voor vlagen. Daar hoeven we net al heel heel. Maar en vierde doet die man niks? Ja, zeker. Oh, dat wakker. Maar daar hoor je in feite, ik geen verstand van zielen van het gaan. Alleen maar te constateren wat er waar de boei, waar de wien, waar dat schip, of wat ik maar, of welke vlagen er hingen. Het is gewoon regelkennis. Ja. Dat is, Die man die kent heel goed de regels en die weet precies, die vlagen zit erin, oh, die erin, denk ik goed dan. Ja. Dat heeft er goed in de kop en dat is mooi nog. Het is ook wel fijn als ze een beetje kunnen zeilen hoor. Ja, toch? Ja. Hey jongens, het is tijd voor muziek en als het goed is, Marijn, dan is dat een oude bekende voor jou. Nee, want die vrouw, hè, Saskia Schalenkamp, welkom. Dankjewel. Hoe heeft u de wedstrijd volgen? Deel op de dijk en een deel in de auto op weg hier naartoe. Ja, en ben je een beetje grutsk, een beetje trots op Marijn? Ik ben heel trots op alle mannen en de ene vrouw aan boord. Alle mannen. Maar nee, Marijn in het bijzonder. Marijn in het bijzonder. Ja, ontzettend trots. Ja, toch? Hey, wat is dit voor die jongen? Eiland in de stad. Een liedje wat ik schreef met Marijn toen we op de Stille Zuidzee voeren. Het leek me toepasselijk voor hier. Je hebt de jaren de Pacific bedwongen. Ja, met z'n tweeën. Zorgenzon. En waar staat het voor de begeleiding? Maarten Vos, op basgitaar. En hoe je het noemer? Nog een keer? Maarten Vos. Ja, en het noemer? Oh, sorry. Eiland in de stad. Mijn Fries is niet perfect. Dat geeft helemaal niks. Daarom is het ook Nederlandstalig, denk ik. Ja. Oké, succes. Dankjewel. Ken jij die plek op aarde waar de sterren nog te zien zijn in de nacht? Waar de klok wat zachter tikt en niemand iets van je vraagt of wil. Geen 1000 mail, geen overkill, het paradijs of toch een roze bril. Want na een weekje schelpen zoeken zijn de mooiste alweer zo gewoon. En de zon weer in dezelfde zee zien zakken is toch ook wat saai. Ik poot je bij en duimen draai, maar mis de stad met z'n lawaai. Eiland in de stad, dat is wat ik wil. Lui in mijn hangmat. Mijn eiland in de stad, zag zand op de dam. In een gracht plonst een schildpad. Dus na een dag lang werken, bellen, mailen, rennen, praten, jagen, spoel ik bij mijn eigen eiland aan. Ik speel wat in de branding, vol de zonnestralen boven het gebouw, het water blauw. Ik ontspan nog gauw en fiets hierna weer terug naar jou. Eiland in de stad, iedereen in de weer en ik in mijn hangmat. Mijn eiland in de stad, zag zand op de dam, pal naast het fietspad. De bezemwagen veegt het strand weg en de tram rijdt over mijn handdoek heen. Daar gaat mijn eiland in de stad, maar je blijft in mijn hoofd en ik in mijn hangmat. Mijn eiland in de stad, zacht zand op de dam, pal naast het fietspad. Mijn eiland in de stad, iedereen in de weer en ik in mijn hangmat. Saskia Schalenkamp, Eiland in de stad, dankjewel. Marijn, even naar Dijta, debutant in de A-klasse. En ik mijn heel bijzonder scootje. Ja. Toch? Ja. Nou, het orde scootje van Jenne Woord. Dat klopt, ja. En dit jaar 100 jaar oud. Ook nog? Ja. Ook nog eens. Maar hoe is het nou toch mogelijk? Want het is een stukje Fries cultureel erfgoed, maar aan het roeren in Amsterdammer. Ja. Hoe is dat nou mogelijk? Ja, wij varen met z'n 15 en wij kennen elkaar van de zeilschool het Voshol. En die doet ook toertochten in Friesland met scootjes. Dus zo hebben we eigenlijk meestal in de studententijd al met scootjes recreatief gezeild met kinderen. En dan kijk je naar het scootjeshielen en
Dan denk je van, daar willen we ooit wel eens aan meedoen. En nu zijn we allemaal wat ouder. Wat is dat zo bijzonder om het scootjesiel? En wat ik zo gaaf vind aan het scootjesiel is dat het echt een teamsport is. Je hebt vele vormen van wedstrijdzeilen. Dat is ofwel alleen ofwel met anderen. Maar daar is een heel erg tweedeling aan boord. Tussen wie er echt toe doen en wie niet. En op een scootje moet je gewoon met z'n allen knallen om het schip goed over de baan te krijgen. Dat is super mooi. En hoe bijzonder vies het dan dat het met dit schip, het oude schip van Jenne Woord, wat zo'n 20 jaar lang mooi die het in de SKS, daar stoot het helmhout in Hongnest. Ja, het is gewoon het is een heel mooi schip. Het is ook een fijn schip om mee te zeilen. Het is echt allround. En we hebben leuk contact met Eerne Woude, met Gerard. Gerard Pietersma? Ja, die hebben herhaaldelijk over gehad van hoe zij zeilden met het schip en wat ze deden met het trim en wat ook. En, ja, het is nu weer een nieuw leven voor het schip. Dus, want zo lang had Gerard Pietersma helemaal met het schip veerend. Hij heeft er 1 jaar mee gezeild. Hier of 2 jaar? Daarvoor Pieter Brouwer. Ik dacht 2 jaar. Dus ik is beter contact hebben met Pieter Brouwer. Heb ik ook over gesproken. Ja, oké. Ja. En wat zeggen ze die? Wat is er mogelijk met dit schip? Nou, zij vinden het natuurlijk leuk om te zien dat het schip weer goed meedoet. En ja, IFKS is weer andere formule, andere wedstrijdplekken. Dus er staat nu een heel ander tuig op. Dus daar kan je er ook weer andere dingen mee bereiken. Ja. Moest je trouwens een soort dingen verhoren onder dit schip? Dat voelt het mooi. Nou, om het in de IFKS mee te kunnen doen, dat viel heel erg mee. Dat is heel makkelijk. Kijk, het schip is gewoon perfect voor elkaar. Dus er is heel veel aan gedaan. Een makkelijke club, no? Makkelijke club, ja toch? Makkelijke club, no? Zo, kom er maar bij. Ja, kom er maar bij. Ja. En echt een echte vreunenploeg, en dat heeft Jim vanzelfs, hè? Ja. En schuilt daar ook een beetje het gevaar in? Want ik kan me herinneren, van bij Jim gaat het vaak meest op Driels, toch? Nee, op Heeg, hè? Of op Heeg? Nee, ik dacht Driels. Nee, in Driels heb ik erin. Dus morgen je het al mis? Nee, morgen net, want we hebben het schip nog zo onder controle. Morgen gaat het hartstikke super. Ja? Ja, dat zit je dus kunnen heren. Schoon, dat is... Wij zien op Heeg, ja, hebben we er wel vaak slecht zield, maar dat in een overleden tijdje. Het schip dat erin nou zeggen, we hebben een motor erin en klaar is. Ja, maar we zeggen niet correct het klassement. Je steent dus nou ja, het klassement, we hebben ze vaak boven ons team. Ja, dat is wel wedstrijd. Ja, we hebben vaker boven ons team. Nee, maar wat zei je dan, zie die man? Van ja, Wolf feestien en Jochen Robert, wat doe je? Wat is Wij doen gewoon, wat was ik door je? Alle soorten met er al in bijgeloof. Nee, maar jongen, ja, we moeten aan even naar de kruidmolen, ook de prijsreiking. En we proberen jongen gewoon in Heeg te komen. En dan, we hebben Heeg meestal wel aardig feest. En dan kom ik wel heel vaak slecht om, maar dan is het even een paar rare woorden en dan let er dan is ik al even feest. Ja, Eelke, we hebben zelf nog maar 2 wedstrijden hoor, maar is er iets wat hij echt wel opvallend is? Nou, op zich, de kopgroep tekent zich al weer enigszins ik bedoel, het is wel breed, maar missen natuurlijk ook nog een paar scootjes die wel in A-klasse thuisjaren, dus het kan alleen nog maar mooier worden. Maar Tony Brundel, de jonge Jasper... De eerste size ben vaak wel dezelfde. De eerste size eigenlijk, ja, maar ja. Toch? Op zich vind ik dat nog redelijk breed. Ja. Ik bedoel, ja, dat is... nee, je kent het 2 dagen dan net een balans op maatje. En daar zit ik ja, je kent wat pech gaan. Je moet er soms afgelok. Dus dat kan nog komen. Het voorspelt wel mooi waar, mooie wind, redelijke wind. En, en dan komt dat is de stabiele omstandigheden, dat is het mooist. Ja, maar wat is voor je de doelstelling? Gewoon hoornhaventje? Zo lang mogelijk in die A-klasse blijven? Ja, dat op zijn minst. Ja, wij willen gewoon knallen deze week en laten zien wat we kunnen. En ja, we hebben heel goed... Je bent aan de bak. Ja, we hebben wel goed voorseizoen gehad, dus daar putten we vertrouwen uit. En het schip loopt goed en het team is hartstikke goed bezig. En de resultaten komen er nu nog niet uit, maar ik heb er al vertrouwen in. Ja, en Justus, je vrouwtje Meijer en Sikke Heerskop, die zijn met je voor het kampioenschap. Wat zijn ze toch? Ja, maar ik natuurlijk. Ja, hè? Ze moeten opzoeken met erin. Nee, flauwekul, maar vrouwtje en die had een hele snelle piepster en dat houdt ik niet. Nou, die had een hele goede groep. Ik niet hut maar dat ding, want toen is jong zielig, ik zo, dat hebben we altijd of zo. Nou, maar ik denk dat niet hut gewoon. En zeker die goede Jood, nou ja, krijg net bij komen. Hij wie volgens mij 2 om heeft te doen. Nou, ik denk maar hij hield de snelheid net iets te sneu hier. Maar Sibo is wel eens aan de beurt om kampioen te worden. Want hoe vaak was 12 treden worden? Ja, al heel vaak, te vaak. Maar nog nooit eerst. Nou, nooit kampioen. Wel vaker nou eerst, maar nooit kampioen.
Had het maar net tussen de heren zitten hier. Nee, valt mooi. Dat valt mooi. Valt mooi. Oké. Hey jongens, Tjipke, dat is de skipper, door kist hem hè? Ja, zeker. Ik ken Tjipke. Dat is de skipper van het skip waar we nou op zitten. En tijdens de SKS hier jij al je uitdagings. Ja. Nou, Tjipke die zei van de mooi, ja, ik wil graag een beetje de Jip in. Nou jongen, dat kan. Natuurlijk kan dat. En dus gaat Tjipke deze week alle dagen even naar een skipper van een Jip interview. Ja, de SKS zit erop en ja, al die uitdagingen, Tjipke, dat hebben we ook wel een beetje gewoon, hè? Ja, dat hebben we gewoon. Ik ben blij dat ik van die flauwekul van Simona ben. En dus, maar ik heb begrepen, het is wel een heel soort orenvragen. Ja, ik ben heel benieuwd naar die orenklas meer. Die word ik net zo vol aan neemt. Nee, maar die vraag krijgen we ook heel vaak. Waarom altijd alleen nog maar de grote A? Juist. Nooit eens een keer de C en de B en de lietse A. Nee. En dan komt dus, ja, 1 en 1 is in dit geval treien. Juist. Want waar zijn we in? We beginnen naar de Untus van Florian Zwart van mij. Kijk eens aan. Dat wie vorig jaar nog het scootje van Henk Rechts. Het oude skip van Henk Rechts. En er van mij treiden of 4 maar worden. Of te waar, ik weet dat ik bij Ziel Haren bovenin. Dus ik ben benieuwd wat zijn plan er binnen. En wat is de hoofdvraag? Wat gaat er voor dat scootje betalen? Florian. Welkom. Hoi, dank je. Hoi. Dank je. Goeiedag. Goeiedag. Nou, dit is Tjipke. Dat wist je misschien wel. Ja. Hij had een prangende vragen voor jou. Ja. Nou, kom maar op. Nou, we wouden wel meer doen met de andere klassen. Ja. Nou, en aangezien dit schip van Henk Rechts was, die vorig jaar in de A zeilde. En nu heb jij hem gekocht. Dus nou was ik benieuwd wat jouw plannen ermee zijn. Nee, dat wie die eerste vraag niet. Wat is mijn eerste vraag dan? Wat heb je ervoor betaald? Nee, dat is de ooie vraag. Oh, dat is de eindvraag. Het plan is natuurlijk zo snel mogelijk naar de A. En daar weer meedoen, net zoals Henk. Ik jij tromgeroffel. Ja, maar wat heeft er van betalen? 2 keer de helft zeggen ze hier. 2 keer de helft. Natuurlijk was het misschien net exact 6, maar dat is nog een jonge vent. Hier is de Savolier door. In 2009 ben ik mede-eigenaar geworden vanuit Zeilen. Dat organiseert cel-evenementen. En deden we groepen van 300-400 man. En dan zat ik achter mijn laptop op mijn kamer en dan kon je al je geld sparen. En niet op dure vakanties in de winter. Dus, en er waren wat mensen die wel wat wilden lenen. En wat aandeelhouders die allemaal wat hebben gestort. En toen konden we ineens de prijs die Henk in zijn hoofd had betalen. Oké, Florian, hey, hartstikke bedankt. Ja, jullie ook. Kom nog eens langs. Is er nog een beetje wie ze winnen? Ja, zeker. Ja, ik heb heel wat geleerd. Maar dat is nog altijd niet wat je ervan vertellen. Nee, maar dan krijgen we er niet uit. Nee, hè? Dat is een hele uitdaging. Ja, maar ik praat je in Hegel en in het feestmaal. Hey, succes hè. Goed hè. Hoi hoi. Nou, hij wil hem dus net zeggen. Nee. Maar ik heb wel een idee. Nou? Ik geef wel even naar Klaas Jonsma, die weet het vast wel. Oké, Klaas, bedankt hè. Hoi hoi. Nou ja, hij zei, eigenlijk weten we het net. Maar maar reken je, een topscootje is eigenlijk net de Cape. Nee. Die van Sikke Heerskoop, die vreegt het zat rijden ton. Dit scootje, maar reken je een ton, 110.000 euro. Oké, nou weten we dat ook weer. Valt je dat mooi? Ja, valt me mooi. Oké, 110, is dat? 110, ik het net. Nee, ik niet. Dus uit, volle meer? Oh, ik word jet, ja. Oh, dat is volle jet. Ik wil het zeggen, jet. Dat wist het net. Nee. Maar wat ik wil jet, hè, lang waar. Heb je gek interesse van Jim Scootje, jongen? Ja, zeker. Ja, ze hebben bellen. Ja, wel 4 keer. Wel 4 keer? Ja. En wat wil je dan doen? Nou, dan maar een baas. En dat is net die in. Nee. Zijn je heel genoeg erop lang? Ja, daarom. Daar zijn we vooral er ook bij werden. Ja, dan geven we zeker het nou mooi scootje in Engeland. Dan krijgen wij dan heel vergeefs van zeker. En dan gaan wij daar maar verder. Ah, dat is zaken. Dat is zaken. Dat is zaken dan. Maar is het nog serieus, lang waar? Ik weet het net, nou, ik wil, ik weet die wat zijn er binnen in 18 joh. Ik weet het eigenlijk niet meer, 8 of zo. Maar goed, ze zijn wel zoekende, want volgens mij rent die termijn ik al mijn Jacob Huisman. Goed, dat krijg ik in zijn werking niet, weet ik eigenlijk net. Maar ze hebben wel eens bellen dat ze in treffen. Oké, maar dat is bij Blungen. Nogal, een concreet bod had er nog net geweest. Nee, ze zijn nog geen draait om. Maar 110 is echt te min, hè? Ja, dat krijg je net voor. Dat toch niet. Hey jongens, even naar het wapenjocht, want morgen zitten we zelfs bij Heeg. Wienkrijft treien krijgen we dan uit het westen, Marijn. Noteer het vast, 23 graden. Klinkt goed. Klinkt dat goed? Ja. Ja? Is er iets weet je, om tinkermatten bij Heeg? Ja, het is een stuk ondieper dan hier. En Uiteraard, dus, het is weer helemaal anders varen. Ja. Ja, hoe is dat oors? Ja, je zet de zwaarden anders en je merkt het ook aan het schip als je af en toe over een ondiepte komt, dat voel je meteen. En daarbij op Heeg, ja, de wind is, komt van alle kanten over het land aan en
Het dwarrelt daar om de eilandjes heen. Ik vind het lastig varen op Heeg. Oké, nou jongens, Maar mooi water. We zullen het zien. Het slotakkoord is voor Ilke. Dan is er Waasje ek nog en Takum Vreed ek nog. Ja. Maar nou even een voorspelling, een schot voor de boeg. Waar wint de IFKS? Ja. Ik denk vrouwtje. Ja? Ja. Vrouwtje Meijer, we krijgen een vrouwelijke kampioen. Nou, dat zou toch mooi zijn. Dat vind je toch echt leuk, hè? Nee, maar dat vind ik net. Jongens, morgen dan ben we de vanzelfs weer bij een nice scootjesjournaal. Dan dus vanuit Heeg. Ik zou zeggen, ontan, ontmoorn, in Heeg. Dag.